We volgen je alle weken de ontwikkelings bij Aquazoo in Ljouwert. In deze aflevering gaan we achter de schermen bij de reuzenotters. Oké. En de pinguïns haar jongen. Marjolein is op voederronde bij de pinguïns. Ja, op naar de pinguïns. De Humboldt-pinguïns gaan we voeren. Zijn die andere hier? Ze staan al klaar, ze staan bij het water. Meestal voeren we ze daar op het strandje. Ja. En nou, ik zou zeggen, laten we er zo snel mogelijk heen lopen, want ze hebben honger. We hebben hier een beetje een bijzondere pinguïn. Deze met het rode bandje, dat is pinguïn Sjors. Ja. Die is een klein beetje hebberig. Oh. Meestal staat hij, toevallig vandaag niet, maar dan staat hij bij het hekje al op ons te wachten. Zodat we hem vis kunnen voeren. Dat heb ik wel zin. Jazeker. Klaar. Deze pinguïn is een beetje in de rui. Nou, wat is ruien? Dat is eigenlijk het vernieuwen van het verenkleed. Het wordt nu wat mooier weer. En, nou, de meeste vogels ruien 2 keer per jaar, pinguïns 1 keer. En dat betekent ook eigenlijk dat ze niet kunnen zwemmen in die periode. Dus in de natuur betekent dat ze dan een hele maand ook eigenlijk niet eten. Dus het is voor pinguïns wel normaal dat ze 1 keer per jaar een maand geen eten krijgen. Oh. Nou, hier is het natuurlijk niet op die manier. We voeren ze uit de hand en niet in het water. Dus voor nu maakt het niet uit. Maar het duurt dus ongeveer 4 weken tot een maandje voordat ze een heel mooi nieuw verenkleed hebben. De pinguïns ben een beetje extra scruten. Ze zijn net wend om terug 3 personen 4 te worden. Wat dat betreft zijn het wel hele slimme dieren, want ze hebben het gelijk door. Wat hebben ze nu door dan? Nou, dat het anders is dan anders, de voedering. Dan zijn ze heel bang. Dan denken ze, nou, duiken we gauw het water in. Dat is natuurlijk veilig, want ze weten dat wij daar niet zo gauw kunnen komen. Of het komt omdat er 4 koppels op aaien zitten. Well, I was sitting, waiting, wishing you believed in superstitions. Then maybe you'd see the signs. But Lord knows that this world is cruel, and I ain't the Lord, no, I'm just a fool. And loving somebody don't make them love you. Must I always be waiting, waiting on you? We hebben nu ongeveer sinds een week of 3 eieren. Het duurt gemiddeld 40 dagen voordat ze uitkomen. Dus we hopen met een paar weekjes jonge pinguïns te hebben. Pinguïns die hebben balsgedrag, meerdere vogels eigenlijk. En dan is het een beetje imponeren en dat het voortplantingsgevoel er is, zeg maar. En het kan ook betekenen dat ze het nest aan het verdedigen zijn. Ja. Ja. Man en vrouw broeden eigenlijk samen de eieren uit. En ook met voeren. Als ik ze ga voeren, dan komt bijvoorbeeld de ene keer komt het mannetje een visje halen. En dan de andere keer de vrouw. Het is niet vast bepaald van nou, 's ochtends komt die en 's middags komt die. Maar ze wisselen elkaar af. Ja. Just wait a minute. Just sit and wait it. Well, if I was in your position, I'd put down all my ammunition. I'd wonder why it taken me so long. But Lord knows that I'm not you. And if I was, I wouldn't be so cruel. 'Cause waiting on love is so easy to do. Heb je al vissen, Marjon? Nee! Heb je nog geen vee? Nee! Komt een lange tak tegen en hij wil even proberen om te gaan vissen. En waar kom je vandaan? Kom uit Drachten. Drachten. Ik dacht van even naar de dierentuin. Ja, nog een dagje hier even heen. Het is nu mooi weer. Een paar dagen flink slecht weer geweest. Dus nu was het een mooie dag. Dus we konden in ieder geval deze middag nog even vrij. Dus zijn we met z'n allen even naar de dierentuin hier. Nou, leuk. En wat vind je ervan? Nou, ik vind het wel leuk. Het is weer eens even wat anders dan uit de dagelijkse bezigheid te zijn. Ja, We kunnen even tussen de dieren. ja precies. En voor hem ook even leuk. Ja, ik vind het ook wel aardig geloof ik. Hè? Ja, hij vermaakt zich wel. Ik heb hem! Oh, Hij is ik beet. heb de test! Heb je er een? Ik heb het grote haar!
Nou, haal hem naar binnen. Fantasie, hè? Nou, kom zo. Oh, sorry. Verzorger Sven had vis bij hem van de reuzenotters. Wat ik 's ochtends altijd doe als ik binnenkom, doe ik altijd een schuif dicht en vergrendel ik hem, zeg maar. Ja. Want dan kunnen ze niet naar buiten, want dan kan ik zo meteen namelijk in hun binnenverblijf de boel schoonmaken. En dan zitten zij hier even binnen. Ja. En dan kunnen ze niet bij me komen. Nou, oké. Oké. Tuparo aan de linkerkant, Manu aan de rechterkant. Oké. Oké. Het geluidje wat je trouwens hoort, dat is, dan zijn ze tevreden. Dus dat is echt... Genot. Ja, een beetje genot. Ja, zo zou je het kunnen noemen. Oké. Snel, hè? Ze zijn heel snel. En heel sterk. Ja? Oké. Ja. Ze leven in Zuid-Amerika. En daar leven ze in familiegroepen. Dan heb je een vader en een moeder, dan zeg maar, om het zo te noemen. En dan van meerdere generaties. Oké, jongen erbij. Ja, dan moeten ze natuurlijk hun burcht beschermen. Dat is natuurlijk logisch. Maar met die hele groep bijvoorbeeld, met een dier of, nou laten we zeggen 10, kunnen ze wel een kleiman aan. Oké. Ja. Dus geeft een beetje misschien... Oké, geef misschien een beetje aan wat zij kunnen met z'n allen. Oké. En onderling zijn ze trouwens ook heel erg vocaal, zeg maar. Ze maken heel veel verschillende geluidjes. Dat doen ze in de natuur ook. Ze kunnen wel, nou, ik denk ongeveer wel 10 tot 15 verschillende geluidjes maken. Oké. Maar ze communiceren ook echt met elkaar. Ja. Ja, voor gevaar en als ze bang zijn maken ze een ander geluid. Maar ook dit, dat ze gewoon, nou ja, wat jij noemde als genot. Maar dat ze gewoon lekker een visje aan het eten zijn en dat ze er fijn vinden. Nou, dit is om elkaar even te waarschuwen van blijf even uit de buurt. Dat is mijn vis. En waarom loopt hij continu rondjes? Oké. Nou ja, Manu eet hier altijd en Tuparo die vindt het prettiger om daarheen te gaan. Want dan is hij zeker dat zijn visje niet afgepakt wordt. Oké. Oké. Nee, hier moet je niet door gebeten worden. Dat gaat wel... Als het bij een klein klauwotter gaat het al dwars door je nagel heen. Nou, dan moet je je voorstellen wat er met hun gebeurt. Oké. Nou, allebei nog eentje of... Kijk eens. Kijk, even er nog heen. Nou, altijd even dubbel checken of alles verdicht zit. Het park giet iepen en Sven liet de reuzenotters naar boeten ta. En een paar weken later, maar wat mooier waar, is het raak. Ja, het is raak, zoals we zeiden. We hebben 4 koppeltjes en in totaal nu 8 kuikens. Nou, wij voeren de ouders vis en die voeren we speciaal kleine vis. Nou, waarom zouden we dat nou doen? De ouders die verteren dat voedsel en die braken dat dan weer op. Nou ja, als jij grote vis geeft, dat is moeilijker te verteren en weer op te braken. Dus we geven eigenlijk sprotjes en kepelin, zoveel mogelijk kleine vis, zodat de jongen het dan uit de ouders hun snavel kunnen opeten. En het mannetje komt nu eten. Komen er nog 2 even wat halen. Die hebben ook honger. Ze zullen dat nest niet verlaten en als zij dus honger heeft, dan zal ze eraf komen. Maar dan zal ook gelijk het mannetje erop gaan. Ja, ze zijn al best wel groot, zo te zien. Jazeker. Groeien heel snel. Maar ze hebben niet altijd evenveel zin om te komen.
Dus daarom vinden we het belangrijk om ze op hun nesten wel te voeren. Zodat we een beetje het overzicht houden en de jongen ook kunnen horen. En eventueel kunnen zien natuurlijk, als ze dat toelaten. Ja, de kuikens liggen nu een beetje onder haar. Deze kuikens die zijn echt pas een paar dagen oud. En vaak zie je dan dat ze er echt nog op liggen. Meer bescherming, meer warmte bieden. Kijken of hij nog wat lust, want volgens mij heeft hij nog wel honger. Nou, ik zorg altijd heel erg goed dat er geen vis blijft liggen bij de nesten. Omdat we hier natuurlijk ook een aantal reigers en meeuwen hebben. En af en toe een ooievaar die dat ook wel heel lekker vindt. Die willen we al helemaal niet dicht bij de nesten hebben. Dus alle voerresten die niet goed opgegeten worden, die ruimen we gelijk op. Zocht naar wieke weer naar uw dierentuin, want dan komt de beste dokter Del. Het waren de gibbons net naar Boetenta. En zochten we bij de kangoeroes.